Ik neem nu een video op. En vroeger nam ik ook heel veel video's op. Ik heb vorige week een video opgenomen. En de week daarvoor had ik ook al een video opgenomen. Hallo allemaal, Dutch used to be. Vandaag neem ik een video op over het pluskwamperfectum. Dat is een speciale tijd in het verleden, de voltooid verleden tijd. En in deze video gaan we kijken naar hoe je die maakt en ook wanneer je die gebruikt. En wat het verschil is tussen deze tijd, de pluskwamperfectum, de voltooid verleden tijd, en het imperfectum, de onvoltooid verleden tijd, en het perfectum, de voltooid tegenwoordige tijd. Wauw, wat een mond vol. In de intro gaf ik een voorbeeld van een zin in 4 verschillende tijden. We hebben nog meer tijden in het Nederlands. We hebben ook toekomende tijd. Maar ik beperk het vandaag tot de tegenwoordige tijd en de verleden tijd. En de tegenwoordige tijd kan zijn de onvoltooid tegenwoordige tijd. Zoals ik neem nu een video op. Maar je hebt ook de voltooid tegenwoordige tijd. En dat heet ook wel het perfectum. En een voorbeeld daarvan was: ik heb gisteren een video opgenomen. Dus dit zijn eigenlijk officieel allebei tegenwoordige tijden. De ene onvoltooid, de ander voltooid. Finished. Klaar. Ja. En dan hebben we ook 2 verleden tijdsvormen. Onvoltooid verleden tijd heet ook wel het imperfectum. Ik nam vroeger ook heel veel video's op. En de voltooid verleden tijd, dat is dus het pluskwamperfectum. Ik had daarvoor ook al een video opgenomen. Nou, deze 3 tijden, het imperfectum, het perfectum en pluskwamperfectum, daar gaan we nu naar kijken. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik eerst even zeggen dat deze video bij 2 cursussen van mij hoort. Namelijk bij een les in de Dutch for Higher Intermediates cursus. En ik heb hem ook opgenomen in de Big Fat Dutch Verbs course. Dus als je bent aangemeld voor één van deze 2 cursussen, of voor allebei, dan kun je daar alle theorie nog een keer zien met voorbeeldzinnen, met quizzes, met oefeningen. Ja, dus als je meer wilt leren en meer wilt oefenen, check dan de links in de beschrijving naar deze 2 cursussen. Nou, allereerst, hoe maak je een zin in het pluskwamperfectum? Nou, eigenlijk is dat vergelijkbaar met hoe je een zin maakt in het perfectum. Je gebruikt namelijk een hulpwerkwoord in de zin en dat is hebben of zijn. En bijna altijd heb je ook een voltooid deelwoord. Ja, dit is de voltooide tijd, het perfectum en het pluskwamperfectum. Dus we gebruiken een voltooid deelwoord. Zoals bijvoorbeeld geweest, gegaan, gefietst. Vaak beginnen deze op ge. Niet altijd, maar vaak wel. We gaan nu verder niet in op hoe je een voltooid deelwoord maakt. Als je daar meer over wilt leren, kijk dan deze video. De 2 voorbeelden die ik net al gaf waren: ik heb gisteren een video opgenomen. Dus ik heb en dan het voltooid deelwoord opgenomen. Dat is het voltooid deelwoord van nemen. Dit is het perfectum. En het pluskwamperfectum, dan moet je heb naar de verleden tijd zetten. Want dit is de voltooid verleden tijd. Ja, perfectum is voltooid tegenwoordige tijd. Dus hebben staat in de tegenwoordige tijd. In het pluskwamperfectum, de voltooid verleden tijd, gaat hebben naar de verleden tijd. En dat is had. Dus daarom was de andere zin: de week daarvoor had ik ook al een video opgenomen. Ja, dus dit is hoe je een pluskwamperfectum maakt met hebben. Dan maak je van hebben een verleden tijdsvorm plus een voltooid deelwoord. Soms gebruiken we zijn als hulpwerkwoord. Bijvoorbeeld als je het werkwoord gaan hebt en daar een voltooid deelwoord van maakt, zoals gegaan. Ik ben vorige maand naar Griekenland gegaan.
Dit is een zin in het perfectum. Ik ben, tegenwoordige tijd van zijn, ik ben vorige week of vorige maand naar Griekenland gegaan. En dan voor het plusquamperfectum, dus de voltooid verleden tijd, dan maken we van ben was. Want was is de verleden tijdsvorm van ben of voor de eerste persoon voor zijn. Ik was daarvoor nog nooit naar Griekenland gegaan. Ja, dus dat is de plusquamperfectum. Nou, als je wilt leren wanneer je hebben of zijn gebruikt, dan kun je deze video kijken, want daarin leg ik dat uit. Nou, tot slot, naast het perfectum en plusquamperfectum hebben we dus het imperfectum. Dat is de onvoltooid verleden tijd. En daarvan hadden we al een voorbeeld gezien. Ik nam vroeger veel video's op. Dat is het imperfectum. Dan heb je alleen het hoofdwerkwoord dat je vervoegt. Je hebt geen hulpwerkwoord. En ik ging vroeger vaak met mijn ouders naar Griekenland. Dat is dan het imperfectum van gaan. Nou, dit zijn dus 3 manieren die je kunt gebruiken om iets te zeggen over het verleden. Maar wanneer gebruik je nou welke vorm? Nou, in deze video heb ik geprobeerd om uit te leggen wanneer je het imperfectum gebruikt en wanneer het perfectum. Ja, dus als je dat wilt leren, als je een soort van regeltjes of patronen wilt leren voor wanneer je welke vorm gebruikt, kijk dan deze video. En ik heb ook een overzicht opgenomen in de cursussen wanneer je het imperfectum of perfectum gebruikt en wanneer je het plusquamperfectum gebruikt. Want daar gaan we nu vooral naar kijken. Wanneer gebruik je nou precies het plusquamperfectum? We kunnen een soort van tijdlijn maken, waarbij we de tegenwoordige tijd hebben, het nu. En dan ook kunnen kijken waar we dan het perfectum, het imperfectum en het plusquamperfectum kunnen zetten. Meestal is het zo dat chronologisch gezien het plusquamperfectum het verst in het verleden ligt. En dat je deze tijd alleen gebruikt in combinatie met ofwel een ander plusquamperfectum, of met het imperfectum, of met het perfectum. Altijd of bijna altijd in combinatie dus met een van deze 3 tijden. Dus we gaan zo zien, je kan het imperfectum vaak in een zin op zichzelf gebruiken en het perfectum ook. Maar het plusquamperfectum gebruik je meestal als je iets vertelt over 2 gebeurtenissen minimaal. En een van die 2 is eerder dan de ander of was al voltooid. Ja, dus op de tijdlijn is die het verst in het verleden. En het perfectum of imperfectum kunnen op dezelfde tijdlijn zijn. Maar als je een verschil hebt, dan is vaak het imperfectum nog iets verder dan het perfectum. Ik zal even wat voorbeelden geven met deze tijdlijn. Misschien wordt het dan duidelijker. Een zin met de tegenwoordige tijd en het perfectum. Bijvoorbeeld, er zijn 2 evenementen. Mijn verjaardag en trakteren voor mijn verjaardag. En we gaan nu spelen met de tijd van deze 2 evenementen. En dan kijken we welke vormen we kunnen gebruiken. Nou, je kan bijvoorbeeld zeggen, ik trakteer vandaag, tegenwoordige tijd, vandaag trakteer ik, want ik ben jarig geweest. Bijvoorbeeld, ik ben gisteren jarig geweest. Gisteren was het dus 5 maart. Vandaag is het 6 maart en ik trakteer nu. Ik trakteer, want ik ben jarig geweest. Of ik trakteer vandaag, want ik was gisteren jarig. Of ik ben van de week jarig geweest. Of ik was van de week jarig. Ja, dus nu en iets in het verleden. En dat kan met het imperfectum of perfectum daarvoor. Je kan niet de tegenwoordige tijd combineren met het plusquamperfectum. Dat is heel raar. Je kan niet zeggen, ik trakteer vandaag. Ik trakteer nu, want ik was jarig geweest. Ja, weet je, super fout is het niet, maar je gebruikt het niet snel. Je gebruikt niet snel het plusquamperfectum met de tegenwoordige tijd. Dus tegenwoordige tijd kun je combineren met perfectum en imperfectum. Je kan ook bijvoorbeeld zeggen, ik heb gisteren op taart getrakteerd, want ik was de dag daarvoor jarig. Ja, dus je ziet dan dat het imperfectum iets verder in het verleden ligt dan het perfectum. Ik heb getrakteerd,
want ik was de dag daarvoor jarig. Ik trakteerde gisteren op taart, want ik ben jarig geweest. Dat is een beetje raar, die zou je niet zo snel gebruiken. Ik moet eerlijk bekennen, nu ik deze zinnen zo maak en over na ga denken, dat het allemaal een beetje raar klinkt sowieso in mijn hoofd. Maar die zouden we minder snel maken. Je zou eerder zeggen, ik heb getrakteerd, want ik was de dag daarvoor jarig. Wat je wel kan doen, is 2 zinnen in het imperfecte maken en combineren. Dan impliceert het dat het op dezelfde dag plaatsvond. Bijvoorbeeld, ik trakteerde gisteren op taart, want ik was jarig. Dat impliceert dat je het allebei op dezelfde dag doet. Dus je was jarig op die dag en je trakteerde op die dag. Nou, en wat je ook nog kan doen, is dat je zegt, ik heb gisteren op taart getrakteerd, want ik was jarig geweest. Of ik trakteerde gisteren op taart, want ik was jarig geweest. Dus hier zie je dat ook weer het jarig zijn. Ik was jarig geweest. Dat is nu het pluskwamperfectum. En dat is een evenement dat eerder plaatsvond dan het trakteren. En dat staat in het imperfectum. Ik trakteerde gisteren op taart, want ik was jarig geweest. Of in het perfectum. Ik heb op taart getrakteerd, want ik was jarig geweest. Ja, en als wij het perfectum gebruiken of het pluskwamperfectum, dan ligt meer de nadruk op dat iets al voltooid is. Ik heb getrakteerd, ik ben jarig geweest, of ik had getrakteerd, ik was jarig geweest. Het is voltooid, beëindigd. Terwijl als je een zin maakt in het imperfectum, ik was jarig, ik trakteerde, dan ligt meer de nadruk op het jarig zijn of de actie van het trakteren. En minder op dat het voltooid is, want dit is de onvoltooide tijd. Ja, en omdat het onvoltooid is in het imperfectum, kun je 2 imperfectums met elkaar combineren. Zoals ik trakteerde op taart, want ik was jarig. Want ja, de nadruk ligt niet op dat het voltooid is, de nadruk ligt op het evenement, de gebeurtenis. Dus die kun je samen combineren en dan gebruiken voor iets wat op dezelfde dag is. Maar zodra je een perfectum gaat gebruiken, dan is er altijd deze lading van dat het perfectum dat je gebruikt, dat is voltooid. En daarna krijg je dan dus het andere evenement. Dus dat is een groot verschil tussen deze tijden. Ja, dus de actie of de gebeurtenis moet echt voltooid zijn voordat die ander begon. En met imperfectum is dat niet zo. Ja, dus nu gaan we kijken naar de 3 functies van het pluskwamperfectum, waarvan we dus 1 al hebben gezien. En daar gaan we nog een keer naar kijken. Dat is namelijk dat je iets zegt over het verleden in het verleden. Ja, we gaan naar nog meer voorbeeldzinnen kijken en naar signaalwoorden. Want als je 2 evenementen hebt en de een vindt eerder plaats dan de ander, en de een is al eerder voltooid dan de ander, dan kun je signaalwoorden hebben zoals nadat en voordat, of daarna en daarvoor. Ja, toch? Nadat, voordat, daarna en daarvoor. Ja, deze 4. Ik heb trouwens een video gemaakt over deze woordjes. Dat is deze video. Maar dit zijn signaalwoorden waarbij je altijd 2 acties of gebeurtenissen hebt en de een vindt eerder plaats dan de ander. En deze kun je dus vaak ook gebruiken in combinatie met het pluskwamperfectum. Bijvoorbeeld, nadat ik in Portugal op retraite was gegaan, voelde ik me zoveel beter. Dus eerst het pluskwamperfectum. Ja, en dat is het verleden in het verleden. Je gaat eerst naar retraite in Portugal. En de tweede gebeurtenis, of het effect daarvan, dus daarna voelde je je beter. En dat is dan nu in het imperfectum. Nadat ik op de retraite was geweest, event 1, voelde ik me zoveel beter. Event 2, of het gevolg daarop. Of je kan ook daarna gebruiken. Ik was op retraite gegaan naar Portugal. En daarna voelde ik me zoveel beter. Ja, dus als je wilt leren hoe je eigenlijk nadat en daarna gebruikt, en ook voordat en daarvoor,
Als je daar meer over wilt leren, kijk alsjeblieft deze video. Daar gaat het nu niet over. Het gaat nu over events. Wat komt eerst en wat komt daarna? En hoe kun je die tijden gebruiken? Ander voorbeeld. Ik had een week lang een speciaal dieet gevolgd. En daarna heb ik een ayahuasca-ceremonie gedaan. De eerste zin is in het plusquamperfectum en komt ook eerst een dieet volgen. Ik had een dieet gevolgd. Dus dat is het vers in het verleden. En dan daarna, later in de tijd, heb ik een ayahuasca-ceremonie gedaan. Dat is in het perfectum. Je kan de evenementen omdraaien, de gebeurtenissen. Dan gebruik je het bijwoord daarvoor. Ik heb in Portugal een ayahuasca-ceremonie gedaan. Perfectum. En daarvoor had ik eerst een week gevast. Dus het is precies hetzelfde als de andere zin qua evenementen. Alleen is de volgorde anders. Maar je ziet weer, plusquamperfectum geeft aan wat je eerst deed. En in het perfectum wat je daarna deed. Een laatste voorbeeld met voordat. Voordat ik het wist, waren we al begonnen. Ja, dus waren we al begonnen is in het plusquamperfectum. En dat was eerst. We waren al begonnen. En toen opeens wist ik het pas. Ja, dus dat komt iets later in de tijd. Het duurde even voordat het kwartje viel. Want wist is het imperfectum van weten. Eerst waren we al begonnen en toen wist ik het pas. Dus voordat ik het wist, waren we al begonnen. 2 andere functies die iets minder vaak voorkomen, zijn de irreales. Iets wat niet echt werkelijk is. We hebben 1 irrealis waarbij je zegt dat je spijt hebt van iets wat je dus niet hebt gedaan, met een oorzaak en gevolg. En we hebben een andere irrealis over iets wat niet is gebeurd met een modaal werkwoord. Nou, laten we eerst kijken naar die van spijt met oorzaak en gevolg. Nou, je hebt dus spijt van iets wat je niet hebt gedaan, bijvoorbeeld. En dat heeft dus bepaalde gevolgen. En vaak beginnen we dit soort zinnen met had ik maar, of waren we nou maar, bla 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 bla. Ik ga wat voorbeelden geven, dan wordt het wat duidelijker. Had ik nou maar naar mijn moeder geluisterd, dan was dit niet gebeurd. Ja, dus mijn moeder heeft mij gewaarschuwd en ik heb niet geluisterd. Ja, dus nu heb ik spijt. Had ik nou maar naar mijn moeder geluisterd, dan was dit niet gebeurd. Oorzaak en gevolg. Wat precies maakt niet uit, maar hier zie je 2 keer plusquamperfectum in de irrealis. Had ik maar geluisterd, dan was dit niet gebeurd. Had dan ook gezegd dat je liever thuis was gebleven, dan waren we niet voor niks naar het strand gegaan. Nou, dit zijn 3 zinnen. Of 3 keer het plusquamperfectum. Had nou maar gezegd, ja, dat je liever thuis was gebleven. Maar je hebt niet gezegd dat je liever thuis bleef. Dus we zijn naar het strand gegaan. Maar er gebeurde toen iets, dus er was een bepaalde oorzaak-gevolg. En we hebben spijt. Ja, dus had het nou maar gezegd. Dan waren we niet naar het strand gegaan, maar dan waren we thuis gebleven. Dan was er een andere werkelijkheid geweest. Maar dat is niet gebeurd en we hebben spijt. En het laatste voorbeeld. Als ik dat eerder had geweten, dan had ik het anders aangepakt. Ja, dus, maar ik wist het niet. Had het niet eerder geweten. Ik wist het niet eerder, dus ik heb het aangepakt op een bepaalde manier met een gevolg. En daar heb ik spijt van. Dus had ik dat maar eerder geweten, dan had ik het anders aangepakt. En de derde functie is ook een irrealis dus met een modaal werkwoord. Soms alleen met een modaal werkwoord dat dan het voltooid deelwoord is. En soms met een modaal werkwoord en nog een extra infinitief. En dan hebben we geen voltooid deelwoord. Dat komt door dat extra modale werkwoord dat een hulpwerkwoord is. Dit is iets waar ik ook nog een video over wil maken over zinnen in het perfectum en het plusquamperfectum met extra hulpwerkwoorden. Bijvoorbeeld een extra modaal werkwoord, waardoor je geen voltooid deelwoord hebt, maar waardoor het voltooid deelwoord in de infinitief vorm blijft staan. Dus we zien daar straks 1 voorbeeld van. En later ga ik nog een video maken over dit onderwerp om het uit te leggen.
Ja, met meer voorbeelden. Maar ik heb wel alvast een les hierover gemaakt in de Dutch for Higher Intermediates cursus en in de Big Fat Dutch Verbs course. Dus als je wel meer wilt leren alvast en je bent al aangemeld voor die cursussen of een van de twee, dan kun je dat wel alvast leren. Maar goed, 2 voorbeelden. De eerste is iets wat bijvoorbeeld in een restaurant vaak wordt gevraagd. Had u nog iets anders gewild? Je hebt nog niets extra's gekregen, maar ze vragen of je dat misschien wilt. Het is nog niet gebeurd. Had u nog iets anders gewild? Als je mij op tijd had gevraagd, dan had ik je kunnen helpen. Ja, dus je hebt mij niet op tijd gevraagd, dus het is niet gebeurd. Maar als je mij op tijd had gevraagd, had ik jou kunnen helpen. Kijk, en hier zie je dus de pluskwamperfectum met had ik jou kunnen helpen. Een normale pluskwamperfectum zou zijn dan had ik jou geholpen. Had geholpen, dan is geholpen het voltooid deelwoord van helpen. Maar met dit extra hulpwerkwoord kunnen, blijft kunnen in infinitief vorm staan. Nou, en zoals ik al zei, later ga ik daar nog een video over maken. Ja, lieve Dutchies to be, dit was het. Dit was een heel lange video en ik denk ook best ingewikkeld. Dus ik hoop dat jullie het een beetje hebben gevolgd. En als je wilt kun je dus meer oefenen in de Dutch for Higher Intermediates cursus en in de Big Fat Dutch Verbs course. En in die cursus heb ik dus ook een cheat sheet opgenomen met wanneer je het imperfectum gebruikt, wanneer het perfectum en wanneer het pluskwamperfectum. Dit is heel handig, want we hebben verschillende soorten functies voor elke tijd. Ja, voor deze 3 verschillende tijden. En je kan in de cursus dus meer oefenen met deze 3 tijden. En ook specifiek met het pluskwamperfectum. En als je wilt kun je ook hier oefenen, want ik heb 2 zinnen voor jullie. En jullie mogen in de reacties de juiste antwoorden geven. En kijken welke tijd je moet gebruiken in deze zinnen. Het imperfectum of het perfectum of het pluskwamperfectum. Ja, de juiste antwoorden geef ik ook in de beschrijving. Dus je kan ze zelf in de reacties zetten als antwoord. En je kan dan in de beschrijving checken wat het juiste antwoord echt is. Nou, in zin 1 gebruiken we het werkwoord gaan en slapen. En bedenk dus of je gaan en slapen, in welke tijden je die moet zetten. Ik, streepje, gisteren vroeg naar bed, streepje. Dat is met gaan. En dan, omdat ik de nacht daarvoor niet goed, streepje, streepje, met slapen. En in de tweede zin gebruiken we opletten en spreken. Streepje, ik nou maar goed, streepje, tijdens de lessen van Kim. Dan streepje, ik nu veel beter Nederlands, streepje. Dus deze 2 zinnen, hoe vervoeg je de werkwoorden, in welke tijd? En zet ze in de reacties. Nou, lieve Dutchies to be, ik ga er nu een eind aan breien, want deze video duurt al super lang. Als je meer Nederlands met mij wilt leren en je was nog niet geabonneerd op dit kanaal, dan kun je dat nu doen. En je mag ook een duimpje omhoog geven als je deze video leuk of informatief vond en mij een beetje wilt helpen. Want ik heb al wel meer dan 100.000 volgers en daar ben ik super blij mee. Maar natuurlijk is het altijd geweldig om nog meer mensen te kunnen bereiken die dan Nederlands met mij kunnen leren. En dat komt door middel van duimpjes omhoog en reacties en abonneren en delen. Dus als je wilt kun je mij helpen op die manier. Ik wens jullie verder allemaal een super mooie dag en ik zie jullie heel snel in de volgende video. Doei!